In de Amersfoortse wijk Kattenbroek is een bijzondere straat te vinden, de Hof der Toekomst. De bewoners van de Hof vormen een woongroep. Ze wonen in zelfstandige koop- of huurwoningen, maar delen een tuin en gemeenschappelijke ruimte. Dat is ook wat ik hier heel fijn vind, dat we dingen delen, maar dat ik ook een eigen huis heb waar ik gewoon mijn eigen dingen kan doen. Ik moet niks, ik hoef niks, maar ik heb wel buren waar ik het beter mee heb dan in een gemiddelde straat. De Hof der Toekomst is een van de eerste woongroepen in Kattenbroek. Al tijdens de bouw kwamen alle toekomstige bewoners samen op de bouwplaats. Alles moest nog opgebouwd worden. Gewoon de gemeenschappelijke ruimtes, logeerkamers, wassalon. Dus dat, ja, er was heel veel te doen. De gemeenschappelijke ruimte in de tuin heet de Binnenhof. Daar staat elke ochtend de koffie klaar. Ja, ik kom wel eventjes, denk ik, 1 kopje. De hofbewoners brengen hier samen veel tijd door. Bijvoorbeeld deze koffieochtenden, maar we hebben ook klussendagen dat we met elkaar de tuin onderhouden. We hebben nu net voor de WK hebben we allemaal voetbalpool ingevuld. Er worden concerten georganiseerd, er worden ontzettend leuke feesten georganiseerd. De woongroep van de toekomst bestaat uit 61 woningen. De leeftijd van de bewoners varieert van 20 tot 80 jaar. Niet iedereen mag hier zomaar komen wonen. Omdat de bewoners zoveel samen doen, is er een wooncommissie. We hebben zelfs een wachtlijst top, want het heeft geen zin meer voor sommige woningen om op de wachtlijst te willen staan, want het duurt jaren voordat je aan de beurt bent. De tuin is ingedeeld in stukjes. Op een rustig plekje kunnen bewoners zich afzonderen. Want hoewel het een kleine club is, is er wel veel sociale controle. Natuurlijk is het wel weer zo dat we met elkaar wel behoorlijk weten waar iedereen zo'n beetje woont en uithangt. En dat heeft ook als fijne bijverschijnsel dat als het niet zo goed met iemand gaat, dat er zorg om is. En juist om deze zorg voor elkaar willen de bewoners hier blijven wonen, tot ver in de toekomst.